Hallo, neuroloog Ruslan, helemaal uit Moskou. Ja, Ik heb een paar vraagjes voor u. dat is oké, ça va, stel maar. Kan jij ons misschien vertellen wat Parkinson nu feitelijk is? Dat kan ik. De ziekte van Parkinson is een van de meest voorkomende neurodegeneratieve aandoeningen. Wereldwijd lijden ongeveer 4 miljoen mensen aan deze ziekte. Bij personen met de ziekte van Parkinson heeft men gemerkt dat de neuronen of zenuwcellen van de substantia nigra of zwarte celkernen gelegen in de basale ganglia massaal afsterven. De neuronen van deze kernen staan in voor de aanmaak van dopamine. Dopamine is een neurotransmitter of een chemische stof die vooral een rol speelt in het overbrengen of vertalen van wat onze hersenen willen naar de zenuwbanen die op hun beurt de boodschap doorgeven aan onze spieren. Tekort aan dopamine veroorzaakt daardoor progressief verlies aan coördinatie en planning van onze bewegingen. En verder heeft dopamine ook een invloed op emotie of uw stemming. De eerste symptomen van Parkinson treden op wanneer reeds meer dan 70% van de neuronen afgestorven zijn, dus feitelijk al te laat. Oké, dankjewel, dat is zeer interessant. U heeft nog veel werk zeker daar in Moskou? Ja, de zaken lopen goed, dus ik heb veel werk, ja. Oké, hartelijk bedankt. Dat is graag gedaan. Goedendag dames en heren, ik ben specialist en professor in de ziekte van Parkinson. Ik ga het vandaag hebben over de symptomen van Parkinson en wat ik u meer ga vertellen is bijvoorbeeld dat de symptomen uniek zijn. Dit betekent dus dat niet alle symptomen van Parkinson bij iedere mens hetzelfde zijn. Dus er zijn verschillende soorten, bijvoorbeeld reukverlies hebben we, constipatie, we hebben ook het beven, zoals iedereen wel weet. En verschillende dingen. We hebben ook nog het maskergezicht, hebben we ook maskergezicht. Dit betekent dat er geen uitdrukkingen zijn op het gezicht. We hebben ook ongewenste beweging, dus dat mensen ineens beginnen bewegen, daar kunnen ze niet zo doen. En stemmingsverschijnselen, ze kunnen van heel angstig gaan naar depressief en zo'n dingen. Dus dit zijn eigenlijk de meest voorkomende symptomen. En ja, er zijn nog heel veel andere, maar ja, de lijst is te lang om op te noemen. Dit zijn de meest voorkomende. Dan, er zijn natuurlijk ook medicijnen tegen deze symptomen, maar die ga ik u niet allemaal vertellen. Die laat ik over aan mijn collega. Prettige dag nog verder. Goedendag, ik ben een verpleger bij het ziekenhuis, bij de Parkinson-afdeling en ik ga een beetje uitleggen over de behandeling van Parkinson. De ziekte van Parkinson kan worden behandeld met tal van medicijnen en deze verliezen echter in loop der tijd hun werkzaamheid. Ook hebben ze vaak belastende bijwerkingen en als dat het geval is, biedt DBS-therapie, dat is een stimulatie van de diepe hersenstructuren, u misschien een oplossing. Er bestaat nog geen genezing voor de ziekte van Parkinson. Maar DBS-therapie kan wel een instelbare en omkeerbare behandeling bieden voor sommige symptomen van de ziekte van Parkinson. Als er ondanks verschillende combinaties van medicijnen problemen zijn met de bewegingscontrole of belastende bijwerkingen, is DBS-therapie misschien wel een betere oplossing. Met medicijnen kunnen de motorische functies bij Parkinson-patiënten vaak verbeterd worden. Een probleem is dat medicijnen in de loop der tijd vaak hun werkzaamheid verliezen en bijwerkingen veroorzaken. Bovendien blijkt het dat met het voortgaan van de ziekte de medicatie voor het onder controle houden van de motorische functies, de onverdraaglijke en ongewenste bijwerkingen vaak optreden. Dank u om u iets extra te zeggen over Parkinson en de behandelingen.